Maurice Buik, u bent de organisator van deze wedstrijd. Doet u dit al lang? Ik doe dat al vrij lang, dat wil zeggen, ik ben daarmee begonnen de eerste keer in 1997. Voor de eerste maal. Ik ben ermee begonnen, waarom? Door iets dat uit België overgewaaid is, door vrienden. We hebben ermee begonnen om die paardentrekwedstrijd daarmee te beginnen. Sociaal contact. Maar u houdt ook van paarden waarschijnlijk? Ik hou ook van paarden. De paardentrekwedstrijden zijn tegenwoordig een groot succes. Is dat altijd zo geweest? Dat is altijd zo geweest. Daar ben ik zelf altijd verwonderd van geweest. Dat er zoveel interesse voor is qua publiek. Alsjeblieft, het is wel verdiend. En misschien tot volgend jaar. Ja, dat denk ik. Als we nog leven. Oh ja, we doen het best. Hebt u de voorgaande jaren ook meegedaan? Vorig jaar ben ik hier ook gewonnen. Oh ja. Met dezelfde hengst? Ja. Ik ben over 2 weken naar Bocholt geweest en heb dus 4 jaar achter elkaar gewonnen. Ja. 4 keer een wedstrijd geweest, 4 jaar achter elkaar. Ik heb, ja, hier staan. Kampioen van 2012. Wat vindt u van de organisatie hier? Prima. Goed geregeld, alles netjes. Ja, ja, goed gedaan. Tot de volgend jaar dan? Ja, we zullen zeker ons best doen. En hopelijk dat we volgend jaar met ons team, allemaal vrijwilligers, die moet ik bedanken dat ze erbij zijn. Die staan er ook klaar voor de medewerking op ons dorp, Ede, om dat allemaal voor elkaar te krijgen. Ja, godverdomme!